che queda na altura di tutte le profezie na cui sta passando attualmente aqui come si sta un buon canale ainda tem speranza. Openbaring 14. Yes. The Bible says, Revelation 13:13, and he doeth great wonders, so that he maketh fire come down from heaven on the earth in the sight of men. Amen. Let's pray. Father in heaven, we ask you that you grant your special presence among us. Lord, you say in your word, let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Oh, Father, we ask you that you dwell among us in the sanctuary, that you grant the spirit of grace to all of us and your Holy Spirit to Brother Stephen to teach your word. Father, please bless him and guide his words. In Jesus' name, amen. Amen. I have to press something there because you see it's not on the screen. If you see on the board, number 3, it's on the right, yes? Number 2. Just press 3 for just to see. Or 2. Okay, I don't see nothing. Let me just, did you say it? We do my work. No.
No, mettez wakker, mettez wakker. Can we just sing just one song and then we begin? One song. Mettez wakker, mettez wakker. Das kann ich jetzt ungantiger. Ok. Mi sempre me come começato qua idioma mi si. Papiamento. Ok. I'm sorry. Sorry. Hier nós temos um translator. Alma vertaal voor pastoressa. Vertaling naar Hollands zo. Ik ben niet goed in Engels, dus ik zal van papierment naar Nederlands vertalen. Is goed? Sorry, pastoor. Pastoor kan papiamento goed snappen hoor. Maar papiamento lijkt op Spaans. Dus. Ja. Oké. De meeste dingen. Yeah, Dutch, yes. Papiaments, what is Spanish or related, I understand, but there are many things that are related to our language. Okay. The Bangladesh. Yes.
Vos não pode mirar para assim. All right. Vamos ter palavra de oração. Laten we een woord van gebed hebben. Vamos a orar. Padre Santo, nós está chamando danke tata que nos porta aqui na nave para estudar a boa palavra. E assim, Senhor, que den é tema que nós também tínhamos aqui, Senhor, que por ajuda-nos para preparar para o tempo de qual que nós vivemos. E tudo o que, Senhor, está tomando lugar, Senhor, para nós mirar urgência para falar mais e mais cerca de batata. Acompanhar-nos em tempo aqui, assim nós consciente e do nossa força para assim viver a vida de qual a que para nós viva. Bem, na cada uma aqui nanan e outro não coloquem com bini, esse outro não está malo com não por a bini ou por sana não cuida não. Para next time, Senhor, não porta junto conosco aqui não. Nós te pedimos tata em nome de Cristo Jesus. Amen. Amen. Okay, I don't know, Pastor, if you can just take out the mic, one of them. Yes, and then for Sister Alba. Yeah. Here you go. Vamos também. See what the pig is. So there go the translate. How to on it here? No, here. Você se não ainda sabe bem gravação. Yes, and I don't know, Pastor, if you can put record on record. This is not recording, I think. Okay. Ja. You see record is in green on the keyboard. This will be record. She will show it. Yes. Okay. Dus wanneer onze lezen hoorde Revelation 3. Net als wij daarnet hebben gelezen in Openbaring 13:13. No ribe computer, ribe switcher. Is recording? It's road. Okay. Bom. Yes, ito bisa yori el título ta dos Elianan, dos candela, dos sello, ta qua or. De titel is 2 Elias, 2 vuren, 2 zegels. Welke is welke? Yes. Okay, so ora nos mira Revelation 3, dan ons bij nanan. Wanneer wij zien in Openbaring 13:13, laten we even gaan naar Openbaring 13:13. Yes. So nós também compreender a vida bom nós pone hopitino, no qual que nós também estudando. Laten we heel erg goed opletten wat we gaan vandaag bestuderen. Okay, dus esta se señalan grande e assim que hasta esta hasi candela para for de cielo, bem ribatera de vista de gente. En het doet grote tekenen, zodat het ook vuur uit den hemel doet afkomen op de aarde voor de mensen. Ok, dus segundo nós está acercar o final de tempo aqui. Terwijl wij dichterbij aan het eind van de tijd gaan of komen. Yes, inimigo sa que seu tempo está cerca. Het vijand weet, of de vijand weet, dat zijn tijd kort is. Dus que está assim, é também falsificar tudo o que é de Deus. Dus wat gaat hij doen? Hij gaat alles wat van God is namaken. Ja. Juist. Vervalsen, ja. Juist, assim que a gente of o povo de Deus não of lo não te preparar. Zodat hoe zeg je dat? Het volk van God niet bereid zullen zijn. Juist. Que men também tem dois movimentos em o tempo final. Dus het zal 2 groepen aan het eind van de tijd zijn. Juist. Dus dat is het titel dat dos Elias. Daarom is de titel 2 Elias, Dos candela. 2 vuren, Dos sello. 2 zegels. Quao. Welke is welke? Dus die con Elias estava tem mensaje que mestra predica. Waarom? Omdat Elias had een boodschap die hij ging prediken. Juist. Dus mensen tien também mensaje
laat ons wezen, mensaje falsificar, contrario die ele is verdadeiro. Dus er moet een vervalse prediking er zijn tegen het ware prediking of evangelie. Ok, versículo 14. Het vers 14 van Openbaring 13. Ele dice da ganha esnan que da bivari batera pa meio de milagre nan que da wordo permiti na jepa hasid em presença de bestia visando esnan que da bivari batera para trazer uma imagem na honor de bestia que estava tinha herida de espada e que a volve viva. Ja, dat hadden we in onze eigen Bijbels kunnen lezen. Juist. Que men, ora laat ons bisa zien que candela que daba voor cielo. Dus laten we zeggen met andere woorden, het vuur dat uit de hemel zou komen. E também milagre não. En ook de wonderen. Para que motivo não da suceder? Met welke doel gebeurt deze dingen? Para ganhar o pueblo. Is om de mensen te verleiden. Juist. Dus de BC inimigo também tá assim, tu aqui. En daarom, de vijand doet dit allemaal ook. Oké, dus welke sequência? Laten we de sequentie kijken. Dus candela da voor cielo. Dus vuur komt uit het hemel. Milagre nanda tumaloga. Wonderen worden gedaan. Het ganha in nationang. Hij liegt tegen de naties. En de eure kinandasi traga een imagem na honor die bestia. Dus wat doen ze? Ze maken een beeld ter ere van het beest. Juist. Dus eure eten door die engano bestia aquilo prospera. Dus dat betekent door leugens deze beest zal groeien. Oké, pero qual bestia het referir na je? Maar naar welke beest wordt er gerefereerd? Dus dat is beest, in versículo 4 meest in het tebouw. Dus vers 14. Het is een bestia que estava tinha herida de espada e que a volve viva. Versículo 4 meest in het final. De wond dat zij het beest, dat de wond des zwaards had en weder leefde. Juist. Dus het refereert naar een prome bestia. Dus hier wordt gerefereerd naar de eerste beest. Dat die herida fatal ko worden cura. Hij had een wond die werd genezen. Juist. Dus het systeem bepaal aqui lo volve biniberg. Dus deze pausdom systeem zal terugkomen. Yes. Pero con het binetrove a través de engano. Maar hoe zal het er terugkomen? Door middel van leugens. Oké, Matthew 24, 4. Laten we even gaan naar Matthäus 24, 4. Yes. Matthäus 24, 4. Oké. So, Kiko Jesus te bizenos ginang. Ele bizenos discipelen. Wat zegt de Heer Jezus aan de discipelen hier? E di mira pa ningun gente no ganha vosso. En Jezus antwoordde, zeide tot hen, zie toe dat u niemand verleidde. Oké, we zo waken de in versículo 24. Kijk wat hij zegt in vers 24. Ele diz pa motivo aqui, pa soma Cristo não falso e profeta não falso lo lanta e lo assim señalan e maravilha não grande pa ganha se te possível hasta eleginan. Want er zullen valse Christussen en valse profeten opstaan en zullen grote tekenen en wonderheden doen, alzo dat zij indien het mogelijk waren ook de uitverkorenen zouden verleiden. Oké, dus engano tabay ta grande, den final. Dus verleiding zal heel erg groot zijn. Dus caso we no pokere bobista. Dus je gaat zeggen, je kan het, je ogen niet eens geloven. Bon pokere bo sentimento não. Je gevoelens, zal je gevoelens niet eens geloven. Bo emocionan tampoco. Je emoties ook niet. Eigen bon pokere niet in bo mes. Eigenlijk kan je zeggen, je kan niet eens in jezelf geloven. Bo tinko que Dios, su palabra, that's it. Je moet gewoon God geloven, dat is het. Oké, Daniel 8:25. Daniel 8:25. Oké, que dice nos? Wat zegt
Daniel 8, E door 25. de sua astúcia, ele hace engaño prosperar bouw de sua influência. En door zijn kloekheid, zo zal hij de bedriegerij doen gedijen in zijn hand. Ok, vamos ver dus, door de astúcia e engaño, e talento bem arriba. Dus é primeiro bestia aqui. Dus de eerste beest zal door kloekheid, door bedriegerij naar boven komen. Ok, dus engaño também está grande. Dus verleiding, leugen zal heel erg groot zijn. Ok, dus het bisa também de Revelação 13. En daarom zegt hij ook in Openbaring 13:13. O Kiko eta de na una eta hace candela ba? Van waar laat hij het vuur neerdalen? Eta bisa ding bista die hende. Hij zegt in het, hoe zeg je dat? Voor de mensen. Ok. Voor de mensen, en gezien, dat mensen kunnen zien. Dus de outra palavra, e hende ta mira. Dus met andere woorden, de mensen zullen het zien. Dus diabo da se cospa na mira. Dus Satan die doet dingen om te laten zien. Ok, pero Kiko Dios kepa nos hace de tempo de figi. Que nos mese ding? Maar wat wil God dat wij gaan in het eindtijd doen? Wat moeten we hebben? Ok, em vez de bista. Em vez de bista, Kiko nos mese ding. In plaats dat we gaan kijken, wat moeten we hebben? Ok, vamos com Deuteronômio 13, Laten we gaan naar Deuteronomium 13, versículo 1. vers 1. Eta bisa, se profeta of sonhador de sonho lanta me de bolso e dona Kiko, sinal of milagre, e é sinal of milagre que la papi kuba de dias soso de, e bisabo laga não sigue outro Deus não kuba não a conhecer, e laga não sirve não, bo não mes escute palavra não dia profeta e nem sonhador de sonho e, para soma da Senhor vosso Deus te pone você na prova, para ganhar se você te estima Senhor vosso Deus, cuenter vosso coração e cuenter vosso alma. Dat is Deuteronomie 1 Dus tot en 3, met 3. Juist, Ja. correcto. Dus, ora milagre que o sinal te algo que o diabo te usa, hopi, de final de tempo. Aan het eind van de tijd, wat de Satan zal heel veel gebruiken, dat zijn wonderen en signalen. Ok, dus het is je ding, bista die hende. Hij gaat het in het voorzien van mensen of laten dat mensen het kunnen zien. Juist. Ok, dus per se, Jesus o, te bisa nos in Lucas 18, versículo 8, En daarom zegt Jezus in Lucas 18, vers 8. e te bisa boso que lo hace justicia pronto panang, sin embargo, ora que you die hende bing, lo haya fe riba mundo. Ik zeg u dat hij hun hastelijke recht doen zal. Doch de Zoon des Mensen, als hij komt, zal hij ook geloof vinden op de aarde? Ok, dus hende ja acaba da cana pa meio de bista. Omdat de persoon of de mensen die lopen al om dingen te kijken, om te zien. Juist, when no pa meio de fe mas sino pa bista. Niet meer door geloof, maar door kijken, zien. Juist, ok, dus inimigo sa esse. En dat weet de vijand. E te traga riba esse. En hij werkt op dat gebied. E saco porque sinti, porque fula, porque sinti code in corpa. E te lagavo sentir. Hij weet dat je wil voelen, je wil iets voelen en wat in je lichaam. En dat wil hij laten ook voelen. Ok, Lucas 21, Lucas 21, versículo 28. vers 28. Ele diz, mas ora que cosnan aqui começa a tomar lugar, wak arriba e landa vossa cabeça, para sombra vossa redenção está chegando cerca. Als nu deze dingen beginnen te geschieden, zo ziet omhoog en heft uw hoofden opwaarts, omdat uw verlossing nabij is. Ok, dus nós não temos que wak above, Dus wij moeten niet naar beneden kijken para buscar evidência de Deus, om bewijzen te zoeken van God, pero se nós temos wak arriba. maar wij moeten naar boven kijken. Ok, Hebreu 11, versículo 1 e 2. Hebreeën 11 en de versen 1 en 2. Então, bisa nós assim aqui, a feita e segurança de coisas que a gente espera,
e convicção de coisa que gente nota mira, para sombra para meio de essa que e gente não de promete a rainha aprovação. Não se mire? Que men? Hebben we gezien? Oké, dus significa que nós me cercana Kiko. Dus dat betekent, hoe moeten we wandelen? Não por meio de vista, Niet door middel van zien, pero por meio de fé. maar door geloof. Oké, laten we bij de seguinte slide. Laten we naar de volgende slide gaan. We kunnen cambiar van mij, Giovanni, die bij een laptop, yes. Ja. Naar Seguinte de slide. volgende PowerPoint, ja. Yes. Ja, just click. Ja. Ja. Het visa. The time of trouble, dus het tempo de trouble, wanneer nunca estava tá quase para abrir nós. Dus in de tijd van verzoekingen. Pero me queren een paar Ja? woorden in Oh, Engels. jullie kunnen het Engels Ja. lezen, ja. Sorry. Yes, and shall need experience which we do not now possess, and which many are too indolent to obtain. Dus oké, kiko nos timester experiência. Dus wat hebben we nodig? Een ervaring. Kunos noting a walkie. Dat wij nu op dit moment niet hebben. Ik hoop eigenlijk te zien, want we zijn indolent, dus ja, not de bezig te obtenendo is aki. Dus bijvoorbeeld op dit moment zijn er velen die deze ervaring niet aan ervaren zijn. Juist. Ja. Dus de visa, it is often the case, dus het is obvio e caso ico grande in den grande anticipação com a realidade, pero essa que não é verdade de a crisis que nos dilante. It visa the most vivid presentation cannot reach the, dus de outra palavra é apresentação de mais clara, não por gara nossa imaginação, ok? It visa o tempo de prova para cada alma começar para na mês dilante de Deus. Right? Vamos seguir esse sobra. Que men lo que temos dilante, maneira de poneta, é tempo de trouble. Dus wat voor ons staat is de tijd van benauwdheid. Ok? Que te viendo riba Dios su pueblo. Dus dat op de volk van God aan de neerkomen is. Dus eigenlijk kinos met z'n tien passen door het tempo heen. Dus wat moeten wij hebben om door die tijd te kunnen doorstaan? Vista of fé? Zien of geloof? Oké, kom nos te hanja fé. Hoe krijgen we geloof? Door die keren, sí, pero keren kiko. Door geloof, maar geloof in wat? Of tende kiko, de woord van God. Of Juist. luister naar het woord van God. Dus para mí hanja fé, mi me se pasa más tempo con él. Om geloof te ontvangen moet ik meer tijd mijn Bijbel, het woord van God bestuderen. Juist, dan bij je next slide. Dus het is those who are unwilling to deny self, okay? To agonize before God, to pray long and earnestly for His blessing, will not obtain it. Okay, nou zie je dat? Dus is nangu not willing pa ninguém na mes. Dus degenen die niet willig zijn om hunzelf te negeren. Pa agonizar delante de Dios, mira dice esta na. Uit in Engels, oké. Yes. To pray oragonan pa reza, la visa fervientemente pa su bendición. Okay, het visa how few have ever had their soul draw out after God with intensity of desire until every power is on the stretch. Que men de outra palavra, nós ainda temos experiências aqui. Dus met andere woorden, we moeten dit ervaring gaan opdoen. Mas é não é coisa que nós temos anos aqui, anos dentro da de igreja, kersa que nós temos. Omdat het is niet dat wat we denken, elke jaar hier komen zitten in de kerk en dan denken we, oh, wij hebben het. Guys, dus diz door in de igreja, nós temos fé. Wij denken, oh, ik kom naar de kerk, ik heb dat geloof al. Waar kwam de beba de mira oraco, malesa dala ding, kom uene de bira, paranoid. Kijk, als iemand een ziekte krijgt, hoe wordt die persoon helemaal paranoia? Juist.
Maar mire, pessoa di com e gente no awa kita promete in de situação. Dus waarom? Omdat de persoon voor het eerst zit die in dat situatie. Dus algo assim nós expect e pior dingen tempo de wij bem. Dus zoiets kunnen we ervaren van de ergste dingen die zal in de toekomst komen. Guys, when wave of the spirit which no language can express sweep over the suppliant, how few cling with unyielding faith to the promises of God. Que men, de outra palavra, quão pouco gente te claim na e promessa de Deus. Oké, met andere woorden, hoe weinig mensen claim naar het woord van God. Juist. Oké, laten we bij de next slide. Dus, de outra palavra, mi romano stima, wanneer ze mir op pantalla, of laten we zien, nós kunnen we promen Pedro 4. Met andere woorden, dat we goed zien op de screen. Maar laten we eerst 1 Petrus gaan zoeken. 1 Petrus, 4:2. 1 Petrus 4:12. Então, você estimana, não seja surpreendido para motivo de a candela de prova que tem meio de bolso, que está bem para bolso, para bolso guardo provar, como se fuera algo estranho, te passa com o bolso. Ok? Mas segundo eu me digo, você está compartilhando o sofrimento de Cristo, sigue regocijar, para também na revelação de sua glória, você pode regocijar com grande alegria. Dus kijk ons nooit in worden surpreendido. Wat moet ons niet verrassen? E candela de prueba que tem met mij die bozo. Het vuur van beproevingen die in het midden van ons zit. Ja, dus dat was in ons papje opico. Dus op dit moment kunnen we van allerlei dingen praten. Pero ora que cos bini mes no se sabe quanto ding. Maar wanneer dat ding zelf zal komen, dan zullen we zien hoe laat dat is. Juist, dat was het fácil para toerenen dat Adventisten dia. Op dit moment is het makkelijk om iedereen Adventist te zijn. Toerenen dat fácil para bisa ora marca de beste bimi dat me. Veel mensen zeggen, oh, wanneer de merk van het beest komt, ik ga dat niet nemen. Hermano, wij bisabu no hopi Adventisten bij tu me marca de beste. Zoals de Ellie bij zegt, veel Adventisten zullen de merk van het beest aannemen. We se comportaten nos te bintu sábado aqui na kiko. Hoe kan dat nou? Wij komen elke zaterdag naar de kerk. Pero ora que momento llegó de esa. Maar wanneer het moment komt, dan ga je zien. Dan zal je weten. Is no pa meio de vista. Daarom zeg ik, niet door zien of kijken. Het is pa meio de fe. Maar door het geloof. The said Jacob's history is also an assurance that God will not cast off those who have been deceived and tempted and betrayed into sin, but who have returned unto him with true repentance. Wak, kospo pas no stoer. Luister, dingen kan met ons allemaal gebeuren. No stoer po peka. Wij kunnen allemaal zonden. Okay? Pero e costa ku bakai, pero bota llega back sa Dios. Het ding is, je bent gevallen, maar ga je terug naar God? Of wat aquele ding e condition. Of blijf je daar in dat conditie? While Satan seeks to destroy this class, God will send his angels to comfort and protect them in the time of peril. The assaults of Satan are fierce and determined. His delusions are terrible, but the Lord's eyes is upon his people, and his ear listen to their cries. So, laat me poner assim, Kiko Dios te escuchando je? Wat luister God naar? Nang lamento nang lloro naar hun pijn, gehuild. Pero di comba sombra nante rezando mané Jacob aresa dinge tempo di trouble. Maar waarom? Omdat ze baden net als Jacob in de tijd van benauwdheid had gebeden. So e punto ta e relação com Deus que nós meseding. Het punt is het relatie dat wij hebben met God. Daar gaat het om. E nota quindi wat Adventiste é assunto da relação com Deus. Het gaat om niet dat jij Adventist bent. Het gaat om de relatie met God. Het is their affliction is great. The flames of furnace seem about to consume them, but the refiner will bring them forth as gold tried in fire.
God's love for his children during the period of their service trial is as strong and tender as it in the days of their sunniest prosperity. But it is needful for them to be placed in the furnace of fire. What is needful? Kiko? Kiko, dat is necessário Wat is er nodig? para nós worden poner ding e candela of e forno di candela. Dat het belangrijk is, het is nodig dat wij in de fornuis van vuur worden gezet. Nós está ready Zijn we er klaar voor? Voor een vurige fornuis? Nós está klaar worden die test. Zijn we klaar om getest te worden? Mas o panos passa vai cielo e test tinko bing. Omdat als wij naar de hemel willen gaan, dat test moeten we doorstaan. Se a waki bota kai pa kiko ta chiki, como dá se vai para ete. Als jij op dit moment valt voor iets klein, hoe ga je voorbereiden om door die grote test door te gaan? That earnest must be consumed. The image of Christ must be perfectly reflected. Okay. So, die kong e preva dingo bing. Waarom moet de verzoekingen komen? Pa sombra e imagen de Cristo meste refleja perfectamente de mi cubo. Omdat het beeld van Jezus moet helemaal perfect gereflecteerd worden in jou en in mij. Oké, Revelation 13 back trouwe. We gaan weer naar de Openbaring 13. Nós não termina ainda. We zijn nog niet klaar. Tá woke te wij zien. Nu gaat het zitten. We zijn nog niet klaar. Nu gaat het beginnen. It was just the introduction. Dit was pas de introductie. So the message begins right now. Ja, zodat het echte boodschap gaat nu beginnen. Oké, versículo 4 trove. Openbaring 13 vers 14. Oké, so Kiko eta hasi bafo ishelo trove. Wat laat hij weer uit het hemel neerdalen? Candela, de verdad? Vuur. Oké, pa e bestia eure e por volve viva trove. Zete een goal. Zodat het beest weer kan leven. Dat is de eindgoal, laten we zeggen. Oké, zie, de missie. Oké, de dus missie, ja. awo, kijk maar, e bestia mister un poder pelanta. Dus het beest heeft een, hoe zeg je dat, kracht nodig. Juist. Maar maar kracht, andere woord, power. Hoe noem je dat, power? Kracht. Ja, kracht Ja, zelf? juist. Nee, ik dacht power van de regering. Dat Nee, kracht, power. Ja, maar oké, kracht, macht. Juist. Paso het bestia, het primeiro bestia tem que volver viva. Omdat het eerste beest moet weer leven. Oké. Dus, laten we eens zien. Dus, hende nan, tinko bij adorar bestia. Dus, laten we zeggen met andere woorden, de mensen moeten het beest gaan aanbidden. Na de woorden enganar me die signalan e milagre nan. Ze worden misleid door de signalen en de wonderen. Na tingo tumaloga de beesta die prome bestia. Moet gebeuren in het bestia. en moet het in het aangezicht van de tweede beest gebeuren. Oké, de presença die bestia que tava tinha rida também de espada com a bolve viva e prome bestia. Ook in de tegenwoordigheid van het beest met het dodelijke wond. Oké, vamos aqui dos grupos aqui nana. Laten we kijken naar die twee groepen. Oké, die groepen aan de versículo 17. Eén van die groepen staat in de vers 17 van Openbaring 13, hè? Correcto. E com nenhum rende não por compra nem vende, com exceção de sunco de marca e nome de bestia of número de seu nome, 17. Revelation 17. Ja. Dus 10 rende com não por compra nem vende, com exceção de sunco de marca. Dus hier zegt dat er zijn sommige mensen die niet kunnen verkopen of kopen, behalve de mensen die wel de merkteken hebben van het beest. Oké, dus die grupo que tem marca. Dus er is een groep met een merk van het beest. E tem grupo que não vai ter marca. En een andere groep die dat merk zullen niet hebben. Oké, laten we ons bij de volgende slide. Volgende slide. Yes, Edwisa, there can be only nós progressando para mim, nós logo por ter solamente duas classes de gente
cada partido, gente o gente não, lo guarda stempel distintivamente, seja com o sello de Deus, vivo, of e marca de bestia e sua imagem. Que men quanto classe, não te vai ter classe mee? Hoeveel klassen mensen zullen zijn? We zullen geen gemiddelde klasse hebben. Oké, laten we bij de seguinte slide. We zullen visa. Naar de volgende slide. As we near the close of time of the demarcation between the children of God and the children of darkness will be more and more decided. They will be more and more at variance. This difference is expressed in the words of Christ, born again, create anew in Christ, dead to the world and alive unto God. There are the walls of separation that divide the heavenly from the earthly and describe the difference between those who belong to the world and those who are chosen out of it, who are elect, precious in the sight of God. So nós estamos aqui na Deus também e marca e claro die distinção. Oké, we zien hier duidelijk dat God zal de merk zetten om een verschil te maken. Claramente. Dus Helemaal. aqui nós não sabemos. Op dit moment weten wij niet. Quizás amelo a marca de bestia, lo recibie alba e sello de Deus, of vice-versa. Misschien gaat hij de merk van de beest krijgen of Alba de merk van de beest krijgen, we weten niet. Kan Juist. vice versa zijn. Mas dat de een crisis e karakter te worden revelar. Omdat in een crisis wordt het ware karakter naar voren gebracht. Sa waki nos po pretende obikos. Vandaag kunnen we van alles pretenderen. Juist, pero het tempo llega nos sa. Next slide. Maar wanneer de tijd komt, dan zullen we zien wie is wie. We see the unfulfilled prediction of the book of Revelation are soon to be fulfilled. Mamire? And to the visa this prophecy is now to be studied with diligence by the people of God and should be clearly understood. Que men, dat waki nos tingo comprende es undunaki. Dus op dit moment zijn deze dingen die wij nu moeten gaan begrijpen. Dus kita pasa com o pueblo of iglesia não com nota estudia profecia. Wat gebeurt met zulke kerken die de profetie niet bestuderen? Wat querem aan lo porta klaar? Denk je dat ze zullen kunnen klaar zijn? Com studiar mesmo Josa. Met het bestuderen, God zal weten. Juist. Que men die bankorde ora nos nota niet studiar. Laat staan als wij niet bestuderen. Porque awe líder anda dizendo no, pero nós me ensinamos mais de amor de Deus, predicar mais amor de Deus, pero nada de profecia. Veel leiders zeggen nee, tegenwoordig moeten we meer over de liefde van God prediken en niet over die weet je, profetieën. Alguém dizem que het espanta gente. Sommigen zeggen dit schrikt mensen. Juist, dat schrikt naar af. Ja, deze prediker schrikt mensen af. Juist, pero Kiko, hermano, vai divisa, now to be studied diligence by the people of God and should be clearly understood. So, nós moeten best duik dingen profetieën. Dus, wat zegt zuster Ellen G. White? We moeten duiken in het geest de profetie. It does not conceal the truth, it clearly forewarns, telling us what will be in the future. It is the solemn message that have been given in their order in the revelation are to occupy the first place in the minds of God's people. So, avendia. Dus tegenwoordig Esta base te ocupar primeiro lugar de nos mente, não? is dat wat de eerste plaats in onze harten neemt. Nós temos que a maioria não. Maar we zien het bij de meeste mensen niet. Revelação 1:3. Openbaring 1:3. Bendicionata esnanco kiko. Lesa esnanco kiko. Tende a palavra de profecia kiko mas e esnanco paga atenção na coisa que para escrever em G. Para sombra e tempo tá cerca. So, de outra palavra, Met andere woorden, se profecia não te guardo apresentar,
Dus als de profetieën worden niet gepresenteerd, ¿Vos te querés pueblo por te preparar? denk je dat het volk zal al klaar zijn? Never. Nooit van je leven. Okay? Next slide. So never nos no lo te vai te preparar. Esse vai a siguiente também. Okay. Sim, te pensei Pedro de visa. Wherefore I will not be diligent to put you always in remembrance of these things, till you know them and be established. E tá estabelecer den e verdade presente. So de outra palavra, Kiko, Deus su pueblo me está estabelecer denje actualmente. Wat moet Gods volk op dit moment Establish. Naomi, establish. Wat betekent establish in Nederland? Stabiliseren. Nee, establish. Stabiliseren. Stabiliseren, in de sorry. tegenwoordige waarheid. Sorry, Meron. Juist, in de tegenwoordige Stabiliseren. Gegrondvest. Ook, ja. Ja, synoniem. Oké. Gegrondvest. Ja, pero oké. Dus, rooted and grounded. Que meni, ito bisa no sa ginayori, nos mesta ding e verdad presente. Dus met andere woorden, we moeten in de tegenwoordigheid waarheid zijn. Oké, next slide. Dus, ito bisa so in the prophecies, the future is to be open before us plainly as it was opened to the disciples by the words of Christ. So, Cristo abre profecia na discípulos. Dus Jezus heeft de profetieën openbaar gemaakt voor de En discipelen. nós condenamos e avisamos de espantaende. Hij heeft ze niet verborgen en zeggen dat de mensen schrikken. The advance connected with the close of probation. Pergunta, nós te vivendo in será de aprovação? Vraag, wonen we nu in het eind der tijden? Será de aprovação. Of het sluiten van de probation? Probationary time? No, no, no. Genadetijd? Genadetijd, ja. Leven we nu op in de sluiten van de genadetijd? Nós te mirem, bem que nós vai mirar. Oké. We zullen het zo meteen zien. Oké, dus, ora het assim explica nos que the work of preparation for the time of trouble are clearly brought to view, but multitudes have no what? Understanding, di Kiko, of this important truth than if they had never been revealed. So, gente no tiene noción mes di verdad na aqui como si fuera nunca na guardo revelar. Dus op dit moment mensen hebben geen notie van de waarheden zoals ze doen net alsof ze nooit is openbaar aan de mensen. Yes, and there is a Satan watches to catch away every impression that would make them wise unto salvation, and the time of trouble, here it is, will find them come unprepared. So inimigo no kepa nos te preparar. Dus het vijand wil niet dat we gaan voorbereiden. De zegt kita tour e verdad na aqui voor die nos. Dus daarom pakt hij al die waarheden van ons af. Het moet een fiesta no se lugar, van baile, van goza, van come. Dus Pero verdad na mes, no bainan. hij zet, daarom zet hij feesten. We gaan eten, drinken, dansen. Maar de waarheden, nee, we gaan niet daar. Yes, next slide. Dus, het is nos. Next slide. Het is nos, he has chart point out every waymark of the heavenward journey, and he ought not to guess at anything. Weet je? Dus nos no Mr. Kiko, guess at anything. Nos no Mr. Tira para, e costa pone inang. Dios moet het kost. Dus wij moeten niet zo, net als, gooit het zo, de woord van God staat daar. Oké, next slide. Dus, het is nos, he has a chart, het is but Satan was not idle. Oké, de diabel de droomie. De Satan slaapt. The droomie, and not the idol, he now attempt what he has attempted in every other reformatory movement to deceive, destroy, the people by palming off upon them a counterfeit in place of the true work. Kemen, a waki, ku e probation de beisera. Dus nu dat de genadetijd gaat sluiten. Kita binha waki, ku obra in die engaño. Dus wat komt dan?
een werk van misleiding. Pero oké, namaak, juist. Pero Namaak. kiko nos me setia trove, vista of fe. Wat moeten we hebben? Kijken of geloof? Nos tingo kana pa me di vista of kana pa me di fe. Moeten we lopen door kijken of door middel van geloof? Pregunta, Dat is de quem vraag. tem verdade? Maioria be, casi tu be. E maioria of e minoria? Een vraag. Wie heeft de waarheid? De meeste of de minderheid? Minderheid. Quem tinha ah, это visavo, hermano é visavo. The voice, people say the voice of the majority is always the voice of God. But it visa that is one of Satan's lies. Ja, dat zegt. Dat is verkeerd wat Satan zegt. Oké, het ligt aan de situatie. Oké. Pero we zijn maar visa, maioria we. In visa tour we. Daarom zei ik meestal, niet altijd, meestal. Het meestal orba waken sempre, meestal, dat zien dat asi. Meestal als je dat ziet, is het, zo is het. Pero trove we, in de visa tour we. Maar daarom zegt de broeder, niet altijd. Altijd. Oké. Dus, in de visa as there were false Christs in the first centuries of a Christian church, so there arose false prophets in the 16th century. Oké. Dus, laten we ons bij een route revelation, just dos. Laten we even gaan naar Openbaring 12:12. Ito bisa, pa emotivo aki regocijao cielo na ibosco de viva de nang, ay di teri lamang, pa sombra kenga ba, diablo ba bin cerca bosu com, suavecito, Hoe is de duivel neergedaald? con gran furia, sabiendo que quede solamente un poco tempo más. Ja. Que me chabelito nota si wega. Dus die Satan, die maakt geen grapjes. Nota idol. Nota drumi. Hij slaapt niet. Oké, 1 Pedro dan 5:8 que avisa nos. 1 Petrus 5:8, wat zegt hij? Sea sobrio e sea alerta, vosso adversário e diabo de canacom. Rond. Hoe lopen we? Maneira Kiko. Kuta grunha buscando quem é por devorar. So, nota idol. Dus hij slaapt niet. Nota den standby. Hij staat niet bij de standby. Oké, nota kairi was screensaver. Oké, de move die kom. Hij blijft in beweging. Juist, ouwe wak. Dan moeten we ons candela te bafo cielo, de verdad? Hier laat ons zien dat er vuur komt uit de hemel. Ouwe una Juan asaliku assunto aqui. Van waar heeft Johannes dit gekomen? Una asaliku assunto die candela te bafo cielo. Waarom zegt hij vuur komt uit de hemel? Waar heeft hij dat meegekregen? Kiko dat representa candela bafo cielo. Wat betekent vuur uit de hemel komen? Kiko dat representa. Wat betekent dat? Wat vertegenwoordigt dat? Espírito Santo, ja? Ja, Heilige Wonderen. Geest. Wonderen. Presença de Deus. Tegenwoordigheid van God. Oké. Banque, 1 Reina 18:38. We gaan eerst naar 1 Koningen. Ja, 1 Koning 18 vers 38. 38, ja. Oké. Zie. 1 Koningen 18. 38, zie. 1 King 18:38. Oké. Dus, carabon, Elias estava daar se Kiko. Oração. Wat deed, laten we goed herinneren, wat deed Elia? Elia was aan het bidden. Oké, waak 38. Então, dice, ora candela do Senhor acai, de outra palavra, bafo e cielo. Oké? Dus toen viel het vuur des Heren. Dus met andere woorden, hij kwam uit het hemel, het E aqui, vuur. maturcos, e ofrenda aqui, me palo, e piedra, e stof, e ela seca, e água, co tawala tinding eroi. Dus en verteerde dat brandoffer en dat hout en die stenen en dat stof. Ja, legde dat water op, het welk in de groeven was. Oké, dus, etava dat daar, Kiko. Oração. Dus wat was hij aan het doen? Hij was aan het bidden. Então, com a candela vini como contesta de sua oração.
En het vuur kwam als antwoord op zijn gebed. Oké, laten we bij de prome Chronica 21:26. Laten we naar eerst Kronieken 21, 26. Oké, que dice nos? Wat zegt 1 Kronieken? 21:26. 1 Kronieken 21, 26. Yes. Oké. Dit is zeg dat duidelijk. Dus, Ja, dat is helemaal nog steeds duidelijk. dan? E ora e David atra altar na Senhora Yanang. Ia oferecer ofrenda nan kima e ofrenda de paz. E ela invocar Senhor. E ela conteste com. Con Dios se conteste. Hoe heeft God hem beantwoord? Cu Met? candela. Met vuur. Right? Dus, het is voor de cielo, riba e altar, die ofrenda kima. Dus vanaf de hemel op de altaar, Sim. de brandofferaltaar. Juist, que mendi, ekuda? Melhor Moisés que subisse até que Deus habita. Sim, tem mais, pero nós devemos conhecer o texto. Oké, er is meer. Pero o point é claro. Maar het punt is duidelijk. Candela da bafo cielo. Vuur komt uit de hemel. Como contesta de Als Deus. antwoord van God. Riba nos Op ons, oracionam. op onze gebeden. Juist, oké. Dus, com essa de mente, Met dit in onze gedachten, die com é de nos de revelação de 3 com candela da baiore. waarom zegt dan in openbaring 13:13 dat vuur zal uit de hemel komen? Kiko ainda não está sendo com candela loba. Wat zijn de mensen aan het doen met het vuur? Are they praying? Zijn ze aan het bidden? Will they receive answer? Zien wij antwoorden? Paso candela da baiba. Omdat er zal vuur komen naar beneden. Pero a pergunta tá quem tá contestando? Maar het vraag is, wie zal hun antwoorden? That's it. Dat is het. Aceite clave. Versículo bang back, Revelação 3, versículo 3 e 4. We gaan weer naar openbaring 13, de versen 3 en 4. Ja, nós tiramos? Ok. Zijn we er daar? E minha mira unde sua cabeça como se fuera la guardo herida para morir e sua herida fatal la guardo curar. E em terceira queira assombrar e a sigue tras de bestia. É o outro bem, versículo 4. E não a adorar o dragão, para sombra lá de uma autoridade na bestia e não adorar a bestia, avisando quem da maneira é bestia e quem está capaz para seguir contra ele. So, quem is zo'n contestar a oração? Wie is degene die antwoord geeft aan de gebeden? Question. Dat is een vraag. Wie geeft antwoord aan de gebeden? Ok, so not a Deus, Dat is niet God. is Satan. Dat is de duivel. So, ito bij manda candela voor de cielo. Dus hij is degene die vuur uit het hemel zal laten dalen. Pero obvio ok, Steve, pero probami ku Satanas te sie. Maar oké, Steven, laat zien dat Satan zal dat doen. Laat Ok, zien. lagonos bij. No, vamos com Revelação 2:9 para mim. We gaan openbaring 12 kijken. So, lagonos confirmar para mim que o dragão primeiramente de Satanas. Laten we eerst laten zien dat de draak is eigenlijk Satan zelf. Ok, Revelação 2:9. E a grande dragão agora tirado e colebra de antiguidade. Quem de agora chama diabo e Satanás. Openbaring 12:9. Ja, 12:9. Ok, pues, não se mire? Hebben we gezien? Quem te manda candela? Wie stuurt dan het vuur? Quem te contesta a oração? Wie is degene die de gebeden antwoord geeft? Ok, dus de Satanás mes. Dus dat is de duivel zelf, Satan zelf. Ok, Job, Job 1. We gaan naar versículo Job, Job 1, vers 2. Ok, dus nós lo mira euro aí. Segundo este boekje de Job. En wacht even bij de next slide, iets van jou Conrado. De volgende slide, jongeman. Ah, ok. Job 1, wat is dat? Sim, Job 1. En de vers? Dus 2. 12. Job 1, 12. Juist.
Ok. Ito bisa. Versículo 2. Wacht, E, even. Job Oh. 1:2. Oh, sorry. Job 1:12. E ora il Signore visa Satanás ata tu lo que e tinta dembo poder solamente no pone bo man rivaje. Assim Satanás abai voor die presença di Senhor. Dus quem abai? Wie is weggegaan? Satanás. Satan. Right? Oké, en dan kiko elahasi según que abai. En wat heeft hij gedaan terwijl hij wegging? Versículo 16. Vers 16. Mientras que o saque da vida papia ainda atum outro massa llegue a bisa ata, ele bisa e candela de Deus a cai foi chelo, que me carnena e su sibidonan e acaba com nan e ami só escapa para bem contavo. Que men e gente não tava de costume de mira e candela de Deus ba. Dus dat betekent dat in die tijd mensen waren gewend dat het vuur altijd uit het hemel kwam, neerdalen. Pero essa aqui não tava de candela de Deus. Maar dit was niet het vuur van God. So agora bom, o diabo abai foi presença de Deus pecava com Job. Dus laten we goed herinneren dat Satan wegging van de tegenwoordigheid van God om Job helemaal af te maken. Juist. Oké. Ito ba yung sinita? Oké. Dus, nós também wajis um rato, hier op pantalla. We gaan even op de screen wat kijken. Sim, que era? Você não busca de oração? Ok, nós vai mirar um beque. Oké. De momento ele demora, pero Sim. papel duro. Het is dat. Ja. Ze zegt dat Satan kan onze gebeden niet verhoren, volgens de Bijbel. That is possible. You have Sister White praying loud. Loud praying. Loud Yes. praying. So because he has been said for a long time that you have to pray Ja. with your mouth closed, so Yeah. he doesn't hear. No, he still gets to know because he can read your face and your organs. and Expressions. everything. Yes. Oké. So, and when Sister White was in the quite old, and she was in California in a sanatorium, somebody heard the praying for a long time, Yeah. loud, for the church and for all that. So you can pray out loud, and Satan cannot answer those prayers. Satan answers prayers when you are not praying according to the will of God. Ja. Oké. But That also is the difference. He sees also because That is the he sees you difference. praying, and the last day events says that God's people are in trouble. They have been praying a lot, and Satan does as if now their prayers are being answered, Ja. and he goes on their thoughts and on the things that they have expressed. Of course, that's why you see that he can give you dreams. Yes. So you can put things into your mind that appear as, dreams from God and all that. Yes. You have the tendencies to do that. And Yeah. Yeah, because remember, this is an old fellow. Oké. Ja, ik conoce este, eu tenho 6.000 e pico anos riveteren que conhecendo nos cabo. Dus Satan is al 6000 jaar op deze aarde, dus hij kent iedereen. Quando aí nos ding? Hoe oud zijn wij? Ami da 42 mi ding. Broeder is 42. Ik ben ouder. Ja. There is nothing compared with him. Maar dit is niet te vergelijken met Satan. Years of experience. Hij heeft jaren van ervaringen. Knowing every character. Hij kent elke karakter, Every expression. elke expressie. Okay, so it's a busy, right? Dus hij is druk bezig. Okay, next slide. Laten we bij, we zullen meteen passen de snang aqui, para me focar na jega. Oké, Também we me gaan quer? door deze Zie, screen, next. zodat wij aan het eind komen. Yes, go next. Okay, so ora nós mira aí screen. Wanneer zien we op de screen? Nós mira aqui na lang euro e dus de presença de bestia aqui. In de tegenwoordigheid van het beest Okay, e milagre não te worden zie. worden de wonderen gedaan.
Então, a bom, nós estamos na revisão de 3. En we hebben gelezen in Openbaring 13:13. Que está se candela ba voor de cielo, den beesten die hende. Dus hij laat dat het vuur uit het hemel neerdalen in het aangezicht van de mensen. Oké, dus corda que golta para doen een roseia back na e bestia, pepo papia. Dus Nee, herinner papado. goed, het doel is om weer de macht, of hoe zeg je dat? Sim, yeah, so we can speak. Het macht teruggeven aan de pausdom, zodat ze weer kan spreken. Juist. Oké, dus kiko ta e marca de autoridade die e prome bestia. Wat is de merkteken van autoriteit van de eerste beest? Ja domingo. De zondag. Oké, next. Volgende. Oké, sige bij noemen, ja. Ja, nou, dat is wel. Ja, sige bij. Doorgaan. Oké. Sige bij noemen. Oké, ja, just play eso em Soberano, Abisa, Ai. nós vamos buy back na lo qual o Papa Francisco Bigune, esta é Sunday law, caminda, e mama ko tata, tá em liber, Okay, den next. simang, na no trabalho de Go back. quatro. Ja, sige bij. Oké, lagi na. Dus, ito bisogna door die astúcia e lo psíquico, engaño, prosperar, boude sua influência. Dus, esse sistema aqui da traco engaño. Next Dus slide. in Daniel 8:25 kunnen we lezen wat is de manier dat de Satan gebruikt om te werken. En deze systeem werkt met leugens. Juist. Anto, com esta papia, depois, Hoe spreekt hij dan? maneira dragão. You have no Als een idea. draak. The dragon you have awakened. Oké, laten we play een video trove. Laten we nog even de video laten... Play again, just play me riba je trove. Riba video. Ja, go back. Nou, bye Dylan. Nou, way back. Ja, juist. Play je, klik dingen video. Juist. Oké, escucha. No, vai back here, vai back. Tiki ma, yeah, boleh poner otro. Yeah. You have no idea. The dragon you have awakened. Ok, so nós estamos mirando Revelação de 3:1. Wat Esta zie je? papia maneira dragão. We zien in Openbaring 13:11 dat hij spreekt als een draak. Ok, dus é qual que nós estamos mirando aqui na vídeo aqui. Dus deze video dat wij nu aan het kijken zijn, Esta mostra nós eigenlijk die é qual que passa na enterro de Charlie Kirk. laten ons zien wat is gebeurd bij de begrafenis van Charles Kirk. Quando visa nós que nós bini na turning point. Dat ze zijn naar een eindpunt gekomen. Eindpunt niet. Keerpunt. Juist. Sorry, dankjewel. En dat kiko keerpunt aqui tá. En wat is deze keerpunt dan? Wat betekent dat? Awakening, revival. Dus een opwekking eigenlijk. Dus we zijn no lubida, Revelação 3:3, e candela com abafo de cielo. Dus laten we niet vergeten, Openbaring 13:13. Het vuur Oké. dat uit het hemel neerdaalde. Kiko te cos primária que nós está de revivamento. Wat is de primaire dingen die wij doen in een opwekking? Oração. Bidden, gebed. Dus, e candela que te vai Dus het vuur dat het zal neerdalen, ta contesta na ribe oração que te worden si. zijn antwoorden op de gebeden die worden gedaan. Dus nós estamos mirando acaba onde nós está. Next slide. Kunnen jullie volgen waar wij nu op dit moment zijn? Dus wat we mirem, fire from heaven on the altar to command het contesta die oração. Dus is een antwoord van gebeden. Next slide. Dus ito muso no, sige vai. Dus nós estamos mirando nós elenga di candela, Ja. fire. Dus we zien hier Oké. hoe noem je dat? Vuur. Tongen. Ja, Tongen, vuur, dan tongen, komt vuur, het oké. vuur. So, Kiko inimigo está seta imitar lo que está de Dios. Dus wat doet de vijand? Hij nadoet wat is van God.
Dios te manda lenga die candela e tambe da zie. Dus God stuurt vuur van tongen, hij doet het ook. Oké, dus, sige bij nu maar next slide. Dus nós te mira aqui nanang eta imita e coisa de Dios. Bom meester kan op mij die fé. Dus, we zien hier dat de vijand imiteert, namaakt alles van God is. Daarom moeten we lopen in geloof. Next slide. So bij die rapido, horen erbij. We gaan even snel, tijd gaat er snel voorbij. Dus, nang a celebrar eure inteiro aqui, chamando Charlie Kirk e martier dingen tempo aqui. Dus toen ze deze begrafenis van Charlie Kirk hebben gehouden, hebben ze gezegd dat hij de martelaar van deze tijd is. Next. Ten we Mirele. Volgende. Ja. We needed not just a political realignment, but also a spiritual reawakening. We did. And we have to bring back religion to America, because without borders, law and order, and religion, you really don't have a country anymore. We want religion brought back to America. We want to bring God back into our beautiful USA like never before. We want God back. Okay, so nós mira como se com fuerte nantari besundo aqui. Dus hebben we gezien hoe sterk zijn op deze punt. Nós dudando que nós vivamos dentro será de aprovação. En zijn we aan het twijfelen dat wij aan het eind van de genadetijd leven? Laat me zeggen, se we 10 escolhe awe. Laat me deze vraag stellen. Als wij vandaag moeten kiezen, na está parte de uma igreja, om bij horen van een kerk. Qualquer igreja of diz gewoon diz para participar. Dat je hoort bij een kerk alleen om te participeren of meedoen. Of we prefereren caminho por preparar o mês para chelo, tempo de causa. Of wil je bij een kerk horen waar je wordt voorbereiden om naar de hemel te gaan? Essa pergunta que nós metemos com essa next. Dat is een vraag die wij moeten zelf aan onszelf stellen. The most stellen. unbelievable thing I think I've ever seen. And I don't... Whatever happens next in America, I hope it's in this direction, because God is here and you can feel it. After Charlie's assassination, we didn't see violence. We didn't see rioting. We didn't see revolution. Instead, we saw what my husband always prayed he would see in this country. We saw revival. Who can feel that revival happening right now? The evil murderer who took Charlie from us expected us to have a funeral today, and instead, my friends, we have had a revival in celebration of Charlie Kirk and of his Lord Jesus Christ. What man intends for evil, God intends for good. Evil thought that there would be a funeral today. God has created a revival right here in this house right now. Okay. Dus nós estamos mirando false revival aqui. Dus we zien deze valse opwekking. Nós estamos duro aqui erbij. Zijn we nog steeds aan het twijfelen? Nós estamos bang de fim cerrado de aprovação. Dat wij nog steeds in het eind van genadetijd aan het leven zijn. Oké. Laat me poner assim aqui. Laten we bij next slide. Laten we naar de volgende slide gaan. 100. Play it on, play. The most Here's our way back. At this, 100,000 Americans come to find that in the final moment, that Western civilization was saved through Charlie's sacrifice in the only way possible. By returning the people to Almighty God.
For greater love hath no man than this, than he who laid down his life for his friends. Are you ready to continue the mission? Are you ready to fight back? And are you ready to put on the full armor of God and face the evil in high places and the spiritual warfare before us? Then put on the full armor of God. Do it now. Now is the time. This is the place. This is the turning point for Charlie. Okay. Zo, nós estamos mirando aqui na Romanos Tima. Dus mijn geliefde broers en zusters zien wij op dit moment. We skippen algum kono para nos focar no final. We gaan een paar dingen skippen zodat wij wat sneller kan eindigen. We querem nos catch a point onde nos está actualmente de profecia. Dus ik denk dat ieder van ons weten we nu op dit moment waar wij staan op dit moment. Ding revivamento na aqui. En zulke opwekkingen. Candela de Baikai, officieel. Vuur zal van neerdalen van de hemel. Como contesta na nang oração. Als antwoord op hun gebeden. Milagre aan de bijzode. Wonderen zullen gebeuren. Ben je ready? Ben je klaar? We zullen dat naar diabel verdade básicos. Omdat de Satan gaat dit echt inderdaad doen. En door die biesten die ende. En in het bijzien van de mensen. Mogen wij niet kunnen nota verdade? Ga je zeggen dat dat niet waar is? Het is zo zo. Het gaat gebeuren. Ze punten dat je van mij die biesten of van mij die fe. Het punt is door middel van zien of door middel door het geloof. Oké. Minota wij zien que slide, met de baby cele. Voor ik cabeça ja nos. Oké, we gaan niet verder met screens. Broeder gaat proberen uit het hoofd te zeggen. Juist. Ja, zie je niet toen op het thema. Dan nemen we ze niet zoveel tijd in beslag. First King. 1 Koningen. Ja. First King, lijn wat 18. Oké. 1 Koning. Sim, 44. Lá nos bairros, primeiro que nos bairros, van 17. Primeiro em 17. 1 Koningen 17. Sim, o next time, me também com mais detalhes. Andere keer zal broeder meer details pakken. De keren dat basta suficiente para. Het is wel genoeg voor vandaag. Oké, so primeiro em 17, versículo 1. Vers 1 Koningen 17 vers 1. Agora Elias e Tisbita kende tava da dia hende na kutava da viva temporalmente na Galat. Abisa cap maneira Senhor Deus de Israel da viva dilante de kende mita para seguramente lo notin serena ni aguacero e aina aqui se nota para meio de mi palavra. Oké, so kiko notava dat ding? Wat was er niet? Serena, niet aguacero. No dus er was geen dauw of regen. Juist. Die kon. Waarom? Die kon nog dat ding serena, niet aguacero. Waarom was er geen dauw of regen? Door die? Ja, apostasie. Door de apostasie. Ja, door wat? Omdat God het had gezegd, het was een oordeel van hem. Oké, so Elias aresa. Dus Elias had gebeden. Pero para que la reza? Maar voor wat had hij gebeden? Para stop e aguacero. Om de regen te stoppen. Die kon. Waarom? Para so andava da alaba e Dios die fertilidade, e Dios de aguacero. Omdat ze afgoderij waren aan aanbidden. Yes, dus de goden van water en regen, ja. al die dingen. En toen Elias die oké, ze nou not stop, met wij piden Dios para pare agua. Dus Elias zei, oké, als we gaan niet stoppen, dan ga ik God vragen om de water te stoppen of de regen te stoppen. En nu gaan we zien welke is de echte God, de ware God. Oké, dus Dios sera e cielo, agua no cai. Dus God heeft de hemel helemaal gesloten, dus geen regen is meer naar beneden gekomen. Oké, so awo Elias estaba de reza pe pueblo. Dus Elias was aan het bidden voor het volk. Panambor bira voor die apostasie. Zodat ze van de apostasie zouden weggaan.
stoppen met die para apostasy. receber reforma e revivamento verdadeiro em pueblo. Dus, zodat er een reform en een opwekking terug zou komen in het volk. Versículo 30. Vers 30. E ora Elias Vicente pueblo hala cerca de mim. 1 Reina 18:30. 1 Koningen 18:30. E ora Elias Vicente pueblo hala cerca de mim. Assim inteiro pueblo hala cerca de je. E la direita e altar com a guardo baixar abou. Ja. Oké. So altar a guardo. Wat was er gebeurd met de altaar? Die was weggehaald, verbroken. Die Ja. kom. Waarom? Waarom? Er waren geen ware aanbidders meer, zou je zeggen. Ja. Er waren geen ware aanbidders, volgens de zuster. Dus not het in mensagem, Er was geen boodschap. not het in spiritu. Er was ook geen Heilige Geest. Die komen sombra Acab a único Jezebel. Waarom? Omdat Agab ging samen met Jezebel. We não sind mirando mesmo gos? Zien we dat niet de dag van vandaag? Oké. Aqui na nos te vai ser. Hier gaan we sluiten. Catch this. 1 Reina 18. We gaan 1 Koningen 18, 44. 44. Oké. Nós te cora com onze comisa. Herinneren jullie hoe zijn we begonnen? Com ons 1 Reina 18, 44. 1 Koningen 18, 44. Nós te cora com onze comisa. Weten jullie hoe zijn we begonnen? Para meio de Kiko nós temos cana trove. Hoe moeten we lopen? Door middel van wat moeten we lopen? Geloof. Geloof. Niet by sight. Verdade? Oké. So awo Elias sofreu também met trabalho de test. Het geloof van Elias, moest het ook die beproefd worden? Ik geloof die Jacob. En met geloof trabalho van- de test. Moest die Jacobs geloof ook getest worden? Ik geloof die Jezus. En met trabalho de test. Jezus geloof, moest het ook beproefd worden, getest? So Elias, is dat die verdade? Elias had de waarheid? Is dat die mensaje correcto? Had hij de goede boodschap? Is dat een predicador die verdade presente in zijn tempo? Was hij een predikant van de tegenwoordige waarheid in zijn tijd? Pero toch sofreu met trabalho de test. Maar toch zijn geloof moest beproefd worden. Que men die nota passou wat de ding in right place. Het is niet omdat jij op de goede plek bent, Com een mensaje correcto. met de goede boodschap, Bota klaar. ben je klaar. Bota passa gewoon de komen in adem passen. Je gaat door die dingen door, net alsof er niks is gebeurd. Dus é não é suficiente que nós está aqui awe. Dus daarom is het niet genoeg dat wij vandaag hier zijn. Eu sei dat kos. Dat is één ding, Pero nós fé mestre bij waru probar. maar onze geloof moet beproefd worden. É da bisa. Hij E é zegt- soso de offline wak. Sim. 1 Koningen 41. 1 Koningen 18:41. Agora Elias avisa cá, vai come e bebe para soma 10 sonido de água zero pisar. Ok, pergunta. Vraag. Água zero começa a cair água? Begon het regen neer te dalen? Dat is een vraag. Ok, want rato. E wat dia de atender? No, ainda não. Ainda não. Pero Nee, para nog Kika niet. la papia, para Nog meio de niet. Kiko. Fé. Para meio de fé. Hoe heeft Elia gesproken? Door middel van geloof. Assina a capa, porém, dos, a bai para comer e beber, mas Elias a subir, bai na cabeça de Cero Carmelo. Ela saca a boca, tem na suela e a põe sua cara meio de surudia, não. Dat was vers 42 van 1 Koningen 18. Ja. Que me a outra bij a sua oração. Nu gaat hij bidden, Ela Elia. avisa, a outra bij cair. Hij heeft wel gezegd, het zal wel regenen. E ela avisa o servidor subir, bai a ouro, wak de direção de la mão. Assim ela subir, vai e avisa, não tem nada. E a soso de, que sete bia ela avisa, mira, o nubia, sorry, soso de que é de sete bia, ela avisa, mira, o nubia, mes chiquico, man de gente, ta sali, for de la mão. 43 was dat. Juist. Que men die, quanto bia Elias reza? Hoeveel keren heeft Elia gebeden?
Hoeveel Y keren? promete, algo pasa. De eerste keer is iets gebeurd. Ela manda esse vídeo bij wak, no Hij, nada. hij heeft de jongen laten gaan om te kijken. Hij zei, er is niks. E die dois bij mesmo gos. De tweede keer is hetzelfde. E die três, die quatro, die cinco, die seis. De derde, vierde, vijfde, zesde keer ook. Paz na e die CTV. Pas bij de zevende is het wat gaan gebeuren. Elias, o fé, mestre, agora provar. Elias geloof moest beproefd worden. Nós fé também tem agora provar. Onze geloof moet ook beproefd worden. E não é suficiente estar em lugar correto. Het is niet genoeg om bij de goede plaats te zijn, bij de correcte plaats. Com o mensagem correto. Met de correcte boodschap. Você tem fé correto também. Je moet wel de correcte geloof hebben. Para o passo door de candela. Om door de vuur te kunnen doorheen lopen. E assim na sociedade de rato ora cielo vira preto de nubia e tava tem água ser pisar e a cap a subir sugaroshi e a baía Israel. 44. Juist. Agora, nós compreendemos a mensagem ao meu irmão estima. Mijn geliefde broer en zuster, hebben we het boodschappen vandaag goed begrepen? Nós compreendemos que nós temos te. Hebben jullie begrepen of hebben we begrepen wat wij nodig hebben? E pergunta também vida de oração com takune. Het vraag is, hoe is mijn gebedsleven? Hoe gaat het met mijn gebedsleven? E qual que não possível de rato e ora. Dit kan je niet in een paar uurtjes leren. E me se dá lifestyle. Het moet je lifestyle zijn. Ja, een Oração gewoonte. meester vira nos lifestyle a walk. Gebed moet onze gewoonte worden. Op dit Parte moment. vivo, senão, vou não também make. Het moet deel van ons worden, anders ga je het niet maken. Ja, senão também ale. Ja, is van op fake. Ja. É meester te parte vivo. Het moet deel van je leven zijn. Let's close. Santiago 5:17. Jacobus 5:17. We sluiten bij deze. Oké, de visa. Santiago 5:17. Jacobus 5:17. Ok. Elias estava em homem com natureza mais cosco de nós e ele fazia oração com fervientemente para água não chove e água não chove ribatera para 3 anos e 6 lunas e o acabou 18 e ela volve a fazer oração e cielo aduna água zero último llovida, água zero Espírito Santo e terra a produzir sua fruta e cosecha final. 1 Santiago 5:17-18. Dat was Jacobus 5:17 en 18. O Deus ajuda-nos, meu irmão estimado. Mogen God ons helpen, onze geliefde broers en zusters. Conosco porta ainda com a reza, em verdade, como também. Me sor me wak me devisa me interessando pouco. Dat wij mensen zijn van gebeden. Soms kijken wij dat wij weinig bidden. Yes. Muito pouco, então nós não Te weinig. devemos. En we gaan het niet maken. Yes, assim dat o Deus ajuda-nos a ver. Mogen God ons allemaal helpen. Conosco vira homem movendo de oração. Dat wij mannen en vrouwen worden van gebed. E eu aqui nós não podemos fake alguém mais. Dit kunnen we niet voorliegen meer. Het tem que virar real. Het Tem que moet virar echt- real hoje. Het moet een realiteit worden in ons. Vamos reza. Laten we in gebed gaan. Terra de amor, ave me hinta, Senhor, merdia, e acaba merdia. Senhor, nós te pedimos por ajuda-nos em o tempo aqui. Assim está conosco, porta gente não de oração, nós podemos gente na maneira Elias estava fazendo oração fervientemente. Não um beijo cansa, não dois beijos perde paciência, senão ela resta sete que significa completo, plenitude, totalidade. Sua vida de oração estava total e vai contestar sua oração. Junto com sua consagração, sua vida dedicada, entregar a Nabo, adorando a você e candela a
como contesta de sua oração e água abaixa como contesta de sua oração e água e candela. Senhor Deus, ajuda-nos, Tata, para somos verdade, nós está lax de nossa vida de oração, nós está pouco, Tata, e nós temos pouco força para passar de tempo aqui. Mas vamos nos ver onde nós está, é urgência para você, nos ponte as pilas, para assim aí nos busca em verdade, abo, com oração ferviente. Perdonar-nos pecados, Senhor, que nos vida não te machamos já, mas ajuda-nos para você e por vir melhor, para passar como em tempo de crise aqui. Então, nossa oração a Deus, em nome de Cristo Jesus. Amém. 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 Yes. Amen.